zit ze op aan bij de senioren topklasse. Stok staat net niet genoeg stil, maar komt wel weer een hele ja, en Veen kan toch uitgerekend voorbij die 1950 te gaan. Ja, en dan denk je van, oh die stok die staat niet helemaal stil, zal niet altijd vrij snel. We zijn Roestra bij de Nieuwe. We zijn Roestra, ja, en bovenin. Dat is niet meer, beste Roestra. Ja, we zien er zat dat er weer uit te komen voor Wisse Broekstra. Wist hier al 19,99 meter te springen in Els. En daarmee wist hij het schansrecord toen te verpulveren. Gaan we nu voorbij de 20 meter? Of zijn we nog niet zo ver? Want het schansrecord ligt op zijn naam, 1999. Jazeker, 20 meter 6. Mag ik een applaus voor Wisse Broekstra? Komt hij op 20 meter en 6 centimeter, nieuw schansrecord, verbeterd met 7 centimeter. Ja. Wisse Broekstra, ook Fries recordhouder natuurlijk, met 17 meter 19. En hier komt Sigrid Kopman en die laat zich niet zomaar verliezen, of wat hij zegt, ja, ik wil verder. Nou, dit gaat om spannend. Ik zal even kijken waar het stokje gezet wordt. Sigrid Bokman kennende doet ze het altijd met 2 centimeter. Ja, staat daar voor zijn tweede sprong. Eerst kijken we nog even naar Gerrit Terpstra. En wat gaat Gerrit? Oh, dat kan wel even een mislagje. Maar is het toch nog gewonnen? Ja, hij deed het wel. Ja, ik zag daar een elleboogje. En dan is het Douwe Abma. En hier komt Inge Haastra. En die zit weer heel lekker in de stokken. Even langzaam, even een misslagje. Ja, we willen niet dat ze er natuurlijk uitvallen. Maar ook Inge Haastra, mag ik nog een applausje? Zij wint bij de Famkes, jazeker, met 14 meter. Nou ja,